the full moon energy vibration lezen voor de watermensen. Dus dit is voor de vis, kreeft en schorpionnetje. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de positive energy vibration. Ladies en dames en heren, ik vraag jullie attentie hierop vanwege doordat je moet weten waar ligt je huis. Voor jullie kreeftmensen, je hebt de vierde house. Daar is geluk met een family issue. Daar is geluk voor jou. Als je wil kinderen kan krijgen. Als je probeert fertility. Of je bent op zoek naar een draagmoeder. Jullie kreeftmensen. Dat krijg je. Geluk met de family is hier voor jullie kreeftmensen. Voor jullie schorpionnetje. Whatever the issue is that you have met de watermensen. Waterman, weeskel of tweeling. Dat komt tot een eind als je hebt een huwelijk. En als je wil gaan trouwen, niet kan trouwen met een lukt mens. Oké? Omdat ik zie dat jullie wil samen met een lukt mens in de zaak gaan. Niet doen. Niet doen. Als de waterman, weeskel of tweeling, niet doen. Absoluut niet. Dit is, jullie zijn watermensen. Jullie moeten meer met aarde mensen, oké? Ik ken een karmatic situatie als je hebt issue met een waterman, een weeskel of een tweeling. Dus komt tot een eind. Whatever the contract dat je heeft tussen een waterman, weeskel of tweeling, het komt tot een eind, oké? Dus whatever issue, legal issues en dat soort dingen, het komt tot een eind. En waterman, weeskel of tweeling mensen worden opgepakt voor een issue. De vismensen, jullie hebben mee te maken met de maagmensen. Nou, maag heeft mee te maken met career. Maag heeft mee te maken met je craft, je zakelijke dingen, je levensdoel. En dat was een issue dat iemand probeert, iemand heeft een geheim dat ze probeert even wat tegen jou om te doen. Pas op voor de maag op de workfloor, oké? Een maag probeert iets te doen bij jou. Een maag, maar die worden opgepakt. Dus een maag, mens probeert iets tegen jou te doen, maar die worden opgepakt omdat ik zie mensen in de maag stap in en zeg echt niet, oké? Jullie vismensen, pas op de workfloor, ook voor de mensen dat er net een promotie krijgen. Je vijandschap is een ram, maag en een tweeling. Een ram, maag en een tweeling is je vijandschap op de workfloor van 15 november tot en met 15 november tot en met 15 december voor sommige van jullie van 15 oktober tot 15 november voor sommige van jullie, oké? Niet vergeten, het is heel veel van jullie vibrate niet met dezelfde energy vibration, dus vanaf daar. We gaan nou even kijken in de eerste zelf. Mensen voelen lekker in zijn veld. Er is zoiets als je hebt geen buiten, niemand van buiten om je laten te voelen goed over jezelf. Je voelt lekker in je veld. Je bent terug op je plekje. Je voelt goed over jezelf. En dat leidt je op een goede plekje. Dus de positive energy is aligned met jullie. En dat is zo krachtig. Oké? Dat is een genezing dat gaat binnenkomen. Je voelt alsof je de bombshell. Vanwege dat je voelt je echt lekker in je veld. En dat is best wel goed. Dus in de self, dat is positieve. Met de energies voor de self. Oké? De energies voor de self. Het is echt best wel positief. Als we gaan even kijken met de financiële situatie. Voor de zakelijke man. Zakelijke mensen. Steenbok ga je helpen om je winst en droom in vervulling te komen. Dus een steenbok ga je helpen om je winsten en dromen in vervulling om te komen. En dit is best wel goed. Nou, deze steenbok, het is
Deze standbak kan je partner, een goede vriend of iemand op de werkvloer. Maar die gaat je in je financial stability, je financial world, die laat je winsten en dromen in vervullen. Oké, dus ze gaat je financially helpen, financially gaan steunen en je winsten en droom gaat in vervullen. En dat is best wel goed. Dus een standbok komt op om sommigen van jullie om te helpen. In the perception, mensen, heel veel liefde. Als je hebt zaken, je krijgt heel veel goede, goede communicatie, goede feedback. Ik zie mensen, je ouders, whatever the issue is en de situatie, je ouders gaat echt daar voor jou zijn. Oké? Dus ik zie mensen, dat gaat je beschermd. En in je omgeving, mensen gaat je beschermd. En je ouders gaat je echt daar voor jou steunen. Oké? Dus whatever the issue is around jou, als daar is ziekte of wat. Ik zie family en dat soort of ding. Nou, nogmaals, voor de Kreeft mensen, de vierde house is voor jou. En ik zie positive alignment van energy. Onverwacht, als je was op zoek naar een draagmoeder of een adopted kind of een issue met je kind. Onverwacht en genezing komt binnen voor jou. Onverwacht en genezing komt binnen voor jou en je kind. Als jullie hebben kinderen en een nieuwe liefde, ik zie onverwacht een nieuwe liefde komt in je leven. Dat person blijft met jou voor een heel lange tijd. Oké? Dus dat is ook positief, ook goed. Als we bekijken de vijfde house van je passie, creativity, je passion. Heel veel geld komt naar jou naartoe. Het is zoiets voor de creative mensen. Via de universe die gaat je vertellen. This is an on the message. Maar het is een goede tijd voor mensen die houden van zijn craft, zijn hobby's. Gebruik je hobby's om geld te gaan verdienen. Dus whatever is je hobby, gebruik je hobby om geld te gaan verdienen, omdat dat gaat even gebeuren. Sommige van jullie gaat even realiseren dat een ram of een boodschappenman hebben jouw informatie over je plan of je work gebruikt voor zichzelf en het komt tot een einde. Deze man heeft je work of je informatie of je work is meer van je work. Dus als je bent een creative persoon, je hebt iets gecreëerd en deze man probeert je creativity te gebruiken, maar hij wordt gepakt en het komt tot een einde. Hij wordt echt gepakt en het komt tot een einde. Nogmaals, dames en heren, je moet op je workvloer, je hebt gelukt, maar op de workvloer is daar, je moet er pas op voor een tweeling, een kreeft en een ram. Oké, een maag, een tweeling, een kreeft en een ram. Je hebt geluk, maar de duivel is daar. Je hebt geluk, maar deze mensen, een maag, een kreeft en een tweeling en een ram. Pas hier op de workvloer. Deze mensen zetten uit om jou even naar beneden te pakken. Maar als je komt achter wat ze hebben gedaan, especially jullie manager, als je realiseert wat deze mensen zitten om te doen, als ze zitten hier teken te werken, je bent een manager, je komt daarachter. 7. De 7 house heeft te doen met onterecht dingen. De 7 house is de house of balance. Ik zie dat als je hebt een kind, dat is een ram, die wordt opgepakt. Als je hebt een kind, dat is een ram, die wordt opgepakt. Voor de rest van jullie, daar is een issue dat jullie hebben met een ram mensen. Deze persoon, ik zie de rechter komt keihard op deze persoon. Keihard. Whatever the issue is en de situatie is, ik zie de rechter komt keihard op deze persoon. Deze persoon is een ram. Oké? Dit kan gevangenistijd of deze persoon wordt echt
bij de overheid of iets die wordt gepakt voor iets wat ze hebben gedaan. Dus je kan een kind, voor sommige van jullie kan je partner, however, een ram speel een rol in je leven. Dat is wat gebeurt. De intimacy als jullie is van plan met een waterman mensen. Nee, niet doen. Als jullie is van plan connectie. Sommige van jullie gaat een huwelijk. Als je hebt een huwelijk met een waterman, weeskal of tweeling, je gaat de huwelijk beëindigen. Dus als je bent in een huwelijk of een dingen met een waterman, weeskal of tweeling, je gaat de huwelijk beëindigen. Voor sommige van jullie, de rechter gaat je helpen om een issue tot een einde te brengen. Okay, dus whatever the onjuiste, illegal, whatever the issue is dat is gespeeld, de rechter brengt een eind hier daarna. En dit is best wel goed. En het gaat effect de mensen, de jonge mensen dat hebben rechtszaak en ontrek, dat is bij ze gedaan. De rechter komt in en brengt een eind naar de issue. Now, in the house van foreign, overseas travels and that sort of a thing, ik zie positive energy comes up for jullie, spirituality, whatever the issue is. Sommige van jullie wordt succesvol over een kreeft mensen. Nou, sommige van jullie komen achter dat de kreeft mensen, ja. Ja, dat je komt daarachter. Voor jullie kreeft mensen, sommige van jullie kunnen dat een onderzoek is aan een kreeft mensen. Dus als je bent een kreeft, daar komt een onderzoek over jou. En voor de rest van jullie, succes is hier voor jullie. In zaken, internationale zaken, travel zaken, dat soort van dingen. Maar voor de kreeft mensen, daar is een huge onderzoek dat gaat bij jou komen. For whatever the issue is, daar komt een huge onderzoek. Sommige van jullie kunnen best wel onderzoek voor iets. Now, repetitie. Je goed gedragen. Nou, in de 10 huis, dat huis is de energie van goed gedragen. En wat gebeurt is dat sommige van jullie komen achter dat de boodschap een persoon probeer je goed gedragen in vaal water om te lopen. En wat je hebt gedaan is dat een steenbok gaat binnenkomen om dit uit te halen. Dus nogmaals, en een boodschap persoon probeer even jou in vol water om te brengen en je reputatie, je goed gedragen naar beneden te halen, maar je gaat het winnen en overkomen, whatever dat is gespeeld. Okay? Je gaat het winnen en overkomen, whatever wat is gespeeld. Okay? In de 11th house, de 11th house is het huis van de waterman. En het is de huis van wanneer je hebt genoeg met een issue, met een situatie, met een groep van mensen. Je krijgt gewoon negatieve blik naar je te komen. Negatieve communicatie naar je te komen. En nou, je brengt een einde daar naartoe. Sommige van jullie krijgen gewoon negatieve breaks, sms'je. Mensen zitten zuren en dat soort van dingen. En sommige van jullie kreeft mensen kunnen tegen andere mensen doen. Dus pas hierop, want dat alles wat je uitgeeft komt best wel terug. Oké? Okay? Sommige van jullie kunnen negatieve berichten. En dat heeft mee te maken met groepen en organisatie. Oké? Okay? Now, the 12th house is de house van jullie vismensen. Is een huis van jullie vismensen, whatever the issue is en de situatie. Jullie moeten op je woede staan met een maak mensen op je woede staan op de werkvloer. Voor jullie vismensen vanaf 15 oktober tot 15 november op je hoede staan. Op de werkvloer of met de maakmensen. Echt op je hoede staan. Maakmensen hebben iets gedaan en een geheim komt uit. Voor sommige van jullie, als je hebt een geheim, dit komt uit omdat de directeur of
zoiets of een onttreksituatie komt even boven water. En als jij hebt het gedaan, of het is gedaan door iemand anders, het komt echt boven water. Dus hou vast daarop. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne, krachtige volle maan. Oké, let op, let op, let op, dames en heren, let op. En ik ga het even zeggen, namaste, tot de volgende keer. Ik wens jullie een zeer positieve alignment van energie. Namaste.